Dalan? Doasz, ty na tym doasz. Na tym doasz. Zeker Mark. Pressure op die lijn, voor pressure.
Premier, Premier! Jullie moet 10, bijna, jullie moet 10! Relax, Bella, relax. Mooi Pieter, mooi Valet! Mooi Isma! Go side, Brent. Mooi Laporte, onze schaal, onze schaal! Yo. Pieter, Pieter, Pieter! Zie niet.
Mooi, Chris. Mooi ballen! Belangrijk zijste! Mooie boy! Kom Frank, kom opzetten. Mooi, gaat om onder. Mooi. Speel, speel, speel. Niemand is daar ook niet. Mickey. Kom in die lijnen, kom in die lijnen. Ja, twee hele lijnen. Squad man. Hola!